Zeg, Doortje, zo kan ik niet kuisen als jij die klasseurs op de grond legt. Ik heb het niet gedaan, hè. Ja, ik wel zeker. Oh, het zullen de kaboutertjes geweest zijn, hè? Ja. Oh. Ja, wacht, collega. Treed binnen in mijn hoofdkwartier. Schoon kwartier, dat moet ik toegeven. Doortje, presenteer toch niet zo uw derrière voor een berg. Excuseer, meneer Boma. Van mij mag je gerust zo blijven staan, juffrouw. Aangenaam. Herbert Houspegel van de HH Delicatessen. En u bent? De secretaresse van meneer Boma. Oeh, de secretaresse. Ja. Dat is interessant. U hebt zich ook ingeschreven voor de wedstrijd van volgende week. Wedstrijd? Balthazar, je gaat me toch niet zeggen dat uw secretaresse niet mag meedoen aan de wedstrijd van de Supersecretary 2001? De wedstrijd? Ja. Natuurlijk is er ingeschreven, dat is... Ik? Natuurlijk, jij, nee. Carmen zeker. Mijn secretaresse heeft vorig jaar gewonnen. Ja? Uitstekende PR. Allee. En nu hebben ze mij gevraagd om in de jury te zitten. Allee. Noblesse oblige. Allee. Wat? Ja. Is het al 3:05? Ja, cognac. Sorry, Balthazar. Ik heb om 3 uur een boardmeeting. Een bordmeeting? Tot ziens. Ja, ja. En u zie ik dan op de wedstrijd? Zeker dat... Allee, au revoir, Herbert. Hey. En die wedstrijd, ik weet daar toch niks van? Ja, ik ook niet. Maar daar kunnen we wel wat aan doen. Ik vraag een inschrijvingsformulier op en jij doet mee. In nog geen 100.000 jaar. Hela. Wie is hier de baas, ik of jij? Ik ben gedacht. En wie betaalt Rupré? Ik ben gedacht. Dus wie doet er mee aan die concours voor supersecretaris? Ik niet, mijn gedacht. Sjoeke, kom jij vandaan? Waar dat jij vandaan komt, moet ik niet vragen, zeker, hè? Noemde jij dat trainen? Ja, en zwaar training. Ik heb om te bekomen nog een pintje moeten drinken. Wat zeker. Xavier, nu is het gedaan. Gestopt met die voetbal. Maar Sjoeke toch. Ja, dat is altijd hetzelfde. Je komt stom dronken thuis en dan kan ik van een hele avond niks meer met u aanvangen, hè? Ja, maar ik mag toch een hobby hebben? Ja, thuis blijven en uw vrouwke verwennen. Ja, dat is niet plezant. Wat niet? De mannen hebben mij nodig. Ik ben niet zat. Oh, nee. Nee, ik zal het u bewijzen. Ja. Ik zal een kusje geven. Recht op uw mondje. Oh, nee. Carmenneke, ik heb u nodig. Ja, ik heb problemen met Doortje. Zij wil niet wat ik wil. Ja, dat is niet moeilijk, hè? Wij werken hier niet in de Pussycat. Carmen, alstublieft. Hè. Ik vraag haar gewoon en vriendelijk, omdat ze zou willen meedoen aan de concours voor supersecretaris. En ze refuseert. Ja, en waarom heb je mij daarvoor nodig? Nou, omdat ik denk dat jij haar zult kunnen overtuigen om wel mee te doen. Ik? Ja. Doortje, die luistert niet naar mij. Oh, zo'n koppig wicht. Maar wacht eens. Als jij haar nu zult affronteren... Hè? Ja, gezegd dat zij daar niet goed genoeg voor is of zo... Of dat ze een te grote seut is, hè? Dan ja, zou ze misschien uit reactie... Ja, ik weet niet. Zeg, meneer Boma, wat denkt jij wel van mij? Ik Doortje beledigen? Nee, dat doe ik niet, nee. Nee, dat ligt niet in mijn aard. Je krijgt €1 per uur opslag. Ene maar. Ja, dat is bekend onder het frank, hè. Oh. Allee, boeia, ik zal mij dan maar forceren, hè. Ja, meneer Boma, ik heb het gevonden, hè? Ja, Doortje. Hier is ze, ons secretaresje van niks.
Wat blieft, Carmen? Ja, nogal goed dat jij niet meedoet aan die wedstrijd. Je zou nogal in affront te vallen, hè? Ja, maar je hebt schrik om als laatste te eindigen, hè? Ja, ik versta dat, ja. Je zei de seut of je zei het niet, hè? Een seut? Allee, Carmen, nu gaat je toch te ver. Doortje is helemaal geen seut. Au contraire, ze zou dat zeer goed doen, die concours. Oh, zeg, wat wilde nu? Ik moest ze toch uitmaken van u? Ja, omdat ze zou meedoen aan die wedstrijd. Ja, Carmen, zwijg nu maar, hè, zeg Doortje. Oh, ik heb het al begrepen, meneer Boom. Ik neem voor de rest van de dag vrij af. Salut! Oh, Bravo, hè, zeg. En die euro kunt je op je buik tatoeëren met gedacht. Ja, zeg, ik heb toch gezegd dat mijn karakter niet is om mensen te beledigen, hè? Afgeven de... Je moet... Oh, jongens toch, zeg. Ja. De tweede paal gooit. Ja, goal! Haha, in de laatste seconde. Yes, yes, yes. Paul, Voorzitter. Paul, is Doortje thuis? Die is met Billy naar de winkel. Ja. Ja, heb jij ze dringend nodig of zo? Au contraire. Ik heb u nodig, want zij mag niet weten dat ik hier geweest ben. Oh? En waarom niet? Papa, jij moet mij helpen, jong. Er is de concours van de supersecretaris. Oh, ja. Daar heeft Doortje mij al iets over verteld. En ze heeft geen zin om daar aan mee te doen, hè? Nee, ik vind ook dat ze gelijk heeft. Ja, dat is een keuring en dat is mensonwaardig. Kom. Ze krijgt opslag als ze wint. Ja, sorry, hè. Wij zijn mensen met principes. Allee, dat is dan jammer. Nu dat mijn goede vriend Michel Verschuren bij een gratis abonnement van een business ziet op de Anderlecht dat cadeau gedaan. Wat? Een business seat op Anderlecht? Maar ja, en ik wilde die met u delen, hè. Voorzitter, nu dat ik er nog eens kan over nadenken, zo, dan is het misschien toch niet slecht hè, dat Doortje wel meedoet aan die wedstrijd. Hè? Ah, ja? Dat zal toch goed zijn voor haar zelfvertrouwen als ze wint. Hè? Ja. En hey, dat extra geld dat kunnen we altijd gebruiken. Ze. En als jij dan toch een business seat op overschot hebt. Hey. Zie, ik doe altijd graag business met de mens van principes. Papa. Ja. Koperpoets. Ja, dat is- Wacht, koperpoets. Koperpoets. Koperpoets, waar heb ik... Ah, hier. Voilà. 150 frank. Allee. Dat heb ik niet meer. Ja, 5 euro, omdat Ja, ja. voor madame Carmen is, hè. Zwijg mij van madame Carmen, hè. Maar Xavier, zo slechtgezind? Zeg, je zou van minder. Nu mag ik van Carmen niet meer voetballen omdat ik te veel drink op de trainingen. Zeg, Allee. ja, zeker al. Ja, maar als jij niet meer mocht keepen, dan kunnen wij toch niet meer voetballen? Ah, leg daar dan maar eens uit. Zij wil dat ik thuis blijf om met haar te wrijven. Allee, om met haar te bezig te zijn. Zo. Xavier, maar dat is nu toch fantastisch, hè, zeg. Oh, maar ik ben genoeg thuis, hè, Fernand. Ik heb toch recht op een hobby? Maar ja, dus Xavier die voetbalt graag. Hé, Xavier? Ja, allee, het is nu niet dat voetballen waar het mij om te doen is, meer de vriendschap die er rond hangt. Zo, hè. De sfeer, de gezelligheid. De pinten? Ja. Xavier, maar word dan toch duivenmelker? Allee, Fernand, waarom zou ik dat doen? Oh, wel omdat duivenmelken een echte cafésport is, hè. En je moet geen tijd meer verliezen door te gaan trainen, snap je? Ah, dan zit je heel de middag in het café. Ja, Fernand, maar dan ben ik wel mijn vrienden kwijt, hè. Nee, laat maar, Fernand. Xavier, je mag dat niet zo rap opgeven. Markske, wilde jij ook geen duivenmelker worden? Hè? Au, waarom? Om Xavier plezier te doen. Dan voelt hem zich niet zo alleen. Ah ja, oké. Voilà, zeg. Hela, een vriend hebt je ook al. Ja. Allee, wat is het? Doet je of doet je het niet? Ja, ik zou wel willen, Fernand, maar ons Carmen is niet van gisteren, hè. Die gaat dat nooit goed vinden. Maar dat is toch geen probleem? Allee, je zegt daar dat je bijna altijd thuis bent, want je moet niet meer gaan trainen. Hè. Je gaat meer geld verdienen, want je duiven die gaan winnen. Hè. Je krijgt nieuwe klanten voor je verzekeringen. En als je een prijsduif hebt, hè, dan is daar altijd een of andere Japanner die koopt voor een paar miljoen. Hè. Oh, en je zit ganse dagen op café. Voilà. Maar nee, dat moet je niet zeggen natuurlijk. Hè. Allee, Nee. Allee, Xavier, wat zal het zijn?
denk dat ik dat toch eens ga proberen, dat duivenmelken. Hè? Als jij en Carmen maar gelukkig zijn. Hè. Zeg, meneer Fernand, zo'n duif, waar melkte dat precies? Doortje? Slaapt je al? Oh, sorry, Doortje. Is zaterdag? Zaterdag? Nee. Maar... Allee, slaap wel dan. Hè. Ja, maar, Doortje. Zeg. Ik was aan het dromen. Ja, Ja? ik was ook aan het dromen. Ik droomde dat het zaterdag was en dat jij en ik... Ja, zeg. Zo echt. Huisje, tuintje, kindje. Wat zegt jij nu, Paul? Oh ja? Nou ja, dat wij hier eindelijk weg kunnen bij Pascal. Hè? Naar ons eigen boerderijtje. Ja. Hè? Met wat grond en wat kikkers en met een hond en zo. Ja, dat is ook mijn droom, Paul. Ja, hè? Maar hier, het zal wel altijd een droom blijven, zeker? Nee, niet noodzakelijk. En jij kunt ervoor zorgen dat die droom uitkomt, hè? Ik? Ja. Ik heb daar straks nu, toevallig, hoorde ik een collega vertellen op school van zijn vrouw. Die had meegedaan aan een wedstrijd voor de supersecretary, was het zoiets was, hè? Wel, die heeft nu die wedstrijd gewonnen. Ja, maar echt, hè? Zeg, heb jij met Boma gesproken? Met Boma? Nee. Kom jij er nu bij? Allee? Nee, ga maar verder, hoor. Toen die wedstrijd gewonnen had, hè? Wel. Die kon elke job krijgen die ze maar wilde toen, zeg. Ja, en verdient nu wel 5 keer meer dan vroeger. En je hebt echt niet met Boma gesproken? Nee. Ik dacht dus maar alleen, Doortje, als jij dan aan die wedstrijd zou meedoen, zeg. Ja. Ja, misschien kan mijn droom dan toch uitkomen, hè? Van ons huisje en ons tuintje en ons kindje. Ja, eigenlijk, ik had het nog nooit zo bekeken, hè, maar... Als ik nu toch meedoe, hè, stel nu dat... Allee, je weet toch maar nooit dat het maar zou lukken, hè? Volgens mij, hè, Paul, vergiste jij je. Hoe bedoelt je? Volgens mij, hè... is het toch zaterdag. Nee, dan heb jij een wijze beslissing genomen, Doortje. Dan kunnen wij direct beginnen aan de trainingen. Een training? Ah ja, want je moet beantwoorden aan hetgeen wat de mensen verwachten van een supersecretaris. Hè? Maar ik ken boekhouding, ik ken computer, Word, Excel... Dat zijn allemaal software, Doortje. Nee, de supersecretaris is meer te vinden op het intermenselijk vlak. Ah, ja. Bon. Uw opleiding bestaat uit 2 fasen. Fase 1. De patroon en de klanten verwennen tot het nut van het algemeen. Fase 2. Potentiële klanten aanlokken om het klantenbestand uit te breiden. Ja, maar zeg, dan gaat je van mij profiteren. Ah, nee, maar ik ken die secretaris van Herbert die gewonnen heeft. Hè, en die doet dat allemaal, hè, en die doet dat goed. Hè. Oh, la. Ja, maar wat heb ik daarmee te maken? Ja, als je die concours wilt winnen, dan moet je op al die vlakken picobello presteren. Hè. Maar kom, we zullen beginnen met de trainen. Hè. Bon. Ik kom dus 's morgens binnen voor de werkdag. Hè. Tjak. Ah, ja. Goedemorgen, meneer Boma. Goed. Ja. Maar nee, Doortje, de kus. Een ochtendzoentje. Ziet je wel dat je van mij wilt profiteren? Dat is niet waar, maar die secretaris van Herbert die doet dat allemaal. Hè, en die doet dat goed. Hè. Ja, allee, ja, het is goed. Allee. Allee, kom achterbij staan. Put your hands on my shoulders. Masseer een keer mijn nek. Maar Doortje, zeg niet zo hard, hè. Zachtjes moet je dat doen, zachtjes. Ja, zo, dat is veel beter. Ah, ja.
Oh, nog. Oh, je hebt feeling, Doortje, I feel it. Oh, Doortje. Ja, het zal zo wel genoeg zijn, hè? Ja, wel ja, voor de eerste keer dan, ja. Vallemaniak! Fout. 200% fout. Dat is seksuele intimidatie. Dat is geen seksuele intimidatie. Kijk, als de patroon een tik geeft tegen de poep van zijn secretaris, dan is dat een complimentje, hè. Lekker schouderklopje. Geef dan een schouderklopje. Ja, de secretaris van Herbert, hè. Ja, het is al goed, het is al goed. Ik zal het proberen. Tien op 10, Doortje. Sorry, fout. 200% fout. Sorry, hè. Nee, het is echt waar. Ik krijg van meneer Boma een gratis business-abonnement voor Anderlecht. Ja, hey, fantastisch, hè? Amai, zeg, en jij krijgt dat zomaar voor niks? Ja. Ah, ja, omdat meneer Boma mijn werk als trainer apprecieert. Allee, proficiat. Dank u, ja. Hey, eindelijk. Mannen, klein beetje laat. Wij staan hier gewoon te wachten om te gaan trainen, hè. Zal ik het zeggen, Xavier? Ja. Of nee, Mark, nee, laat maar. Jij bent veel te direct. Zeggen, wat zeggen? Ja, Paul. Je weet dat we altijd goede vrienden geweest zijn en dat we altijd goede vrienden zullen blijven. Hè? Ja, en dan... Hey, soms moet een mens dingen doen die niet gemakkelijk zijn. Ja. Hé, Xavier? Ja, maar laat maar. Ik bedoel dat je soms keuzes moet maken, dat je in het leven gedwongen wordt om keuzes te maken waar je dan later mensen mee pijn doet. En soms moet je je vleugels uitslaan en op eigen krachten verder vliegen. Ja, zwijg maar, we slapt hier alles uit. Ja, Xavier, gaat je nu bijna zeggen wat er scheelt? Paul, ik doe niet meer mee, hè. Kan jij ook duivenmelker worden? Die secretaressenwedstrijd die kan mij gestolen worden, want Boma die gaat veel te ver nu, hè. Ja. Nu heb je het toch verklapt, hè. Paul, ik mag van Carmen niet meer voetballen, maar ik mag wel nog duiven melken. Voilà. En ik ben zijn vriendje. Zeg maar, Paul, die is echt van mij aan het profiteren, hè. Die maniak. Weet je wat dat tot ziens. Ja, kom, de duifjes, wachten maar. Ja, maar wacht nu eens. Paul, toch bedankt dat je het zo sportief hebt opgepakt. Allee. Dag, ex-trainer. Ja, maar... Maar dat kun je toch maar niet doen? Zeg die... Hela, Doortje. Nee. Jij mag niet stoppen, hè? Ja, maar weet je wat dat die doet? Die zit gewoon aan mijn achterste te friemelen. En ik moet die kussen. Het is niet waar, hè. Maar Doortje, je weet toch nog wel wat wij gezegd hebben? Ja. Huisje, tuintje, kindje. Ja, en ik moet mij zomaar door Boma laten bepotelen dan. Nee, natuurlijk niet. Ja, maar hij zal dat waarschijnlijk doen, ja, maar alleen maar om u te helpen om die wedstrijd te winnen, hè? Ja. Ja, en niet omdat hij goesting heeft, zeg. Jij pakt dat zo gemakkelijk op, Paul. Ja, zeg. Pascal, wij kunnen hier nu toch bij u niet blijven logeren. Zeg, kom, Doortje. Ik weet dat dat voor u heel moeilijk is. Ja. Maar het is toch nog maar voor heel eventjes. En dan zet je voor goed van Boma vanaf, hè? Ja, maar... Zeg, doe dat alstublieft voor ons. Wow. Ja, maar en voor uw Billy? Ja, denk nu maar eens aan Billy. Hoe blij gaat hij niet zijn? Die gaat in een grote mooie tuin kunnen spelen. Ze zegt, hela, zo. Ja, maar... Ja, het is waar. Maar als ze mij nog 1 keer aanraakt, hè, dan, hè. Ja, dan houd jij daar direct mee op. Ja. Gaat je dan doen? Allee, ja, het is goed. Ik zal meedoen dan, ja. Hey. Ja, maar kom, ik moet dat zeggen, ik ben heel fier op u. Echt waar. Ga maar een klein beetje rustig, je hebt dat verdiend. Ja. Zeg. Ja, Paul, jij slooft u nogal uit, zeg. Oh, en dat allemaal voor een abonnement bij de Anderlecht. Allee, Pascal. Nee, kan niet. Nee, mannen. Nee, sorry. Nee, kom. Je denkt toch niet dat ik aan Doortje... Mooi. De training gaat beginnen, manneke.
vroeger. Mag ik even uw aandacht, alsjeblieft, beste vrienden? Mag ik, alsjeblieft? Hallo? Ja, mag ik misschien... Hallo, mag ik uw aandacht, alsjeblieft? Dank u wel. Goed. Dank u wel. Beste vrienden, het is voor mij een aangename plicht u op te nemen in de broederschap van de duivenmelkers. En daarom is het voor mij een bijzonder genoegen u te presenteren met het uniform van onze broederschap. Mag ik vragen van u een beetje meer hier te komen staan? Ja? Bon. Zo. Alsjeblieft, ik overhandig u de botten. Oh, mooi. De stofjas. Ja? En de hoed van de broederschap. Alsjeblieft. Gefeliciteerd, man. Dank u wel. Dank u. Ik voel mij al een echt een beroeps. Zeg, Fernand, maar dat is allemaal goed en wel, maar wij hebben wel geen duiven, hè? Ah, maar dat is geen probleem, Xavier. Hier, zeg. Die kunt je van mij huren, zeg. Voilà. Amai. Ziezo. Bedankt me even dan. Zie die. Bon. Als ik nu even kan afrekenen misschien. Dus we hebben 1000 frank huur voor de duiven. Mannen, dat is voor een hele week, hè. Dan hebben we 3000 frank voor het uniform. Die 2 borrels natuurlijk, hè. Frank. Dan, oh, wacht even. Hier, die kolven krachtvoer, die krijgt je gratis bovenop. Amai. Dan hebben we dus samen 5000 frank voor elk. Dat is, geef 200 euro, hè. Direct te betalen, alstublieft, hè. Zeg, Fernand, dat is wel veel duurder dan voetbal, hè? Xavier, dat is wel een investering voor de toekomst, hè. Ja. Maar bon, ik heb hier nog iets. Alsjeblieft, zeg. Voilà. Alsjeblieft. Wat moeten we daarmee doen, meneer Fernand? Ja, een duivenkot kuisen natuurlijk, hè. Ja, zeg, Fernand, jij zou wel op ferm aan het profiteren, hè? Nee. Dat is het inwijdingsritueel van de duivenmelker. Zeg, ik heb dat in mijn tijd ook mogen doen, hè. Ja, ik vind dat een heel stom inwijdingsritueel. Wat blieft? Gaat gij de eeuwenoude tradities van onze broederschap in twijfel trekken? Je moest u schamen, Xavier. Ja, zoiets doet het toch niet, Xavier? Maar goed, ze mij gelijk. Als jij liever heel de dagen thuis zit bij Carmen, zonder drank, zonder vrienden. Allee, kom. Oh ja, ik zou Boma echt met zijn gezicht tegen de muur willen kwakken. Oh. Dat gevoel ken ik. Ja, ik heb echt goesting om te stoppen met heel die zever, hè, Pascal. Maar ja, Paul is nu echt gebrand op dat huisje, tuintje, kindje. En ik kan hem dat toch niet aandoen, hè. Doortje, dat kunt jij wel. Oh ja? Zeg niet dat het van mij komt, hè. Maar Boma heeft Paul een abonnement op een business seat bij de Anderlecht beloofd. Ah ja? En dan? Ja. Oh, wat een smerige schenijgaard. Oh. En ik die dacht... Oh! Ik heb niks gezegd, hè, maar als ik u was, hè, dan zou ik er toch eens aan denken om te stoppen met heel die cirk. Maar je hebt gelijk. Nee, wacht. Ik weet nog iets veel beter. Ja? Ze willen een supersecretaresse. Ze zullen er een krijgen, met gedachten. Had ze al met de jongste. Alasse, goeiedag. Alasse, mannen. Na het harde werk heb je wel een opkikker verdiend, hè? Ik had mij wel iets gezelliger voorgesteld. Ja, maar dat is omdat je die nog niet goed kent, hè, Xavier? Eens dat jij een routinier wordt, wil je niet meer weg zijn, hè? Goeiedag. Ze hebben ons hier precies niet graag, meneer Fernand. Nu nog niet, maar dat zal hier rap veranderen, zo'n Markske. Anne, mag ik even voorstellen? Hier onze 2 nieuwe duivenliefhebbers. Vertongen Mark en waterslagers Xavier. Ja, en omdat dat dus nog bleus zijn de eerste 3 tournees voor hen natuurlijk. Hè. Wat is hier de klas? Fernand, dat gaat ons kwijt niet wat geld kosten. Nee, dat is maar voor je een keer, Xavier. Jules, een speciaal gewoon en een speciaal choco voor de vrienden hier, hè.
We waren dat vonden we wel, hè? Ah, ik had gelijk, Fernand. Duivenmelken is veel plezanter dan voetbal. Dus je weet, deze fase is het lokken van potentievolle klanten. Ah, dus ik moet ze eigenlijk een beetje verleiden. Voilà, dat is de spirit. Hè. Ah, daar zie meneer Boon. Die dunne meneer met zijn brilletje op. Hè. Dat is de directeur van het rusthuis de Najaarsson. Daar probeer ik al jaren binnen te geraken. Ik zal zien wat ik kan doen, hè. Dag meneer Boon. Dat is ook een toeval. Het derangeert toch niet? Tjallik. Ah, meneer Boon. Meneer Boma heeft mij zoveel over u verteld. En hij heeft niet gelogen, hè. Oh. Aangenaam, juffrouw. Dat is mijn secretaris Doortje. Ja. Maar mijn intieme vrienden noemen mij Boortje. Snap je? Hier op de menu. En meneer Boma, je trakteert mij toch champagne? Oh, ik word zo opgewonden van champagne. Zo heet. Doortje. En Copain, hoe staat het met de business? Meneer Boma, je moet die mensen nu toch niet lastigvallen met business. Laat die toch genieten? Ja, dat is geen beletsel. Ja, meneer Boom. Zijn u getrouwd? Nee. En hoe lang is dat geleden dat je nog eens goed gevreden hebt? Mevrouw, dat zijn uw zaken niet. Oh, nu nog niet, maar misschien binnen een uur wel, hè. Alsjeblieft. Meneer Boma, ik moet dringend naar het rusthuis. Ja, wat heb ik nu misdaan? Misschien een beetje te enthousiast. Hè? Maar er is wel beterschap. Volgende keer iets subtieler. Ja, oké. Ik zal mij proberen in te houden. Nee, maar nu dat je toch op temperatuur bent, kunnen we misschien een kamer kunnen huren of zo. Sorry, hè, meneer Boma. Maar dit aanbod geldt alleen maar voor nieuwe klanten. Ja, mijn winkel is gesloten, hè. Vanaf 7. Ja, bij de blauwe Ja, kan er mij iemand expliceren wat er gebeurd is? Ja, ik niet, want ik ben maar taxichauffeur, hè. Alsjeblieft, als ik dat niet mag ontvangen, 500 frank. Allee, geef 20 euro. Wat blieft? Jij voert mijn vent zat en dan gaat er nog geld vragen ook. Buiten! Maar hoe gaan we dan, Carmen? Buiten, zeg ik, Fernand! Maar dat is niet eerlijk. Buiten, buiten! Oh. Ja. En nu, jij? Ik zie nu graag mijn duifje. Niks te duifke. Vanaf nu hè, gaat jij terug voetballen. Dan kun je tenminste nog op je benen staan als je thuis komt. Nee, dat wil ik niet. Hoor ik je nog? Nee, jij. Jij gaat eens goed naar mij luisteren, jij. Ah ja? Jij. Eindelijk slapen. Ben moe, zeg. Het is zaterdag, hè? Ja, het is zaterdag, hè, Paul. En het zal een hevige nacht worden. Ja, ja. Ah. Hey, laat maar komen, hè. Tot morgen. Hey, zeg, waar ga je naartoe? Ah, ik ga naar bed met Boma. Alblieft? Ik vraag me echt af of dat ik na vannacht ook balken zal mogen zeggen. Zeg. Ja, de supersecretaresse, die doet alles voor haar een baas, hè. En als jij huisje, tuintje, kindje wilt, dan moet je daar toch iets voor over hebben, hè, Paul? Ja, iets, maar niet alles. Hè. Kom. Ja, die wordt toch maar al eens door zijn gehaktmolen draaien.
daar zijt je. Hè? Van mijn voeten. Zal het een beetje gaan, ja? En hier, hè? Je hebt uw kamerjas al aan, hè? Ja, ik draag altijd met een peignoir voor ik ga slapen. En met wie? Ja, mijn privéleven is me heilig, hè? Zeilig, ja. Maar jij gaat niet naar bed met Doortje, hè? Mijn Doortje is er op uw kop gevallen. Wat je daar nu bij is? Heb je met haar een afspraak vannacht, ja of nee? Maar nee. Hoe? Waarom zegt ze dan dat ze met u naar bed gaat vannacht? Ja. Zegt ze dat? Ja. Pas op. Ja, maar ik bedoel, theoretisch interessant. Oh. Ik ga nu toch niet alles naar de knoppen helpen een dag voor de concours. Ja, ik weet het zelf niet meer, hè, voorzitter. Tom, in ieder geval, hè, als Doortje van die zotte kuren begint te krijgen, dan is het de hoogste tijd dat we ermee ophouden. Nee, ik wil mijn vrouwtje niet kwijt. Het is allemaal niet zo erg, hè, papa. Dat is het wel, het moet gedaan zijn, Tom. Wel, dat vind ik dan jammer. Dan zal ik mijn abonnement moeten delen met iemand anders, weggedacht. Ja. Nog 1 keer, voorzitter, maar dan is het gedaan, hè. Begrepen? C'est sûr, ça. Morgen is alles voorbij, papa. Papa, mocht Doortje nu nog goesting hebben om... Dat is maar niet te lachen, zot. Tjie. Ja, dus ik heb de volledige reclamecampagne uitgetekend en ik denk echt dat u heel tevreden gaat zijn. Ik ben benieuwd. Qua contract gaat het nog tussen u en Turbo ID. Ah, ja, maar ik heb het volste vertrouwen in mijn ontwerp. Komt u maar. Ah, Bieke. Niet te veel lawaai maken, hè? Of mijn duifjes krijgen schrik. Meneer. Mark, wat is dat hier? Mijn duivenkot. Ik ga dat hier onder dat raam monteren. Dan kunnen mijn duifjes vrij in- en uitvliegen. Zeg, waar is het ontwerp van mijn reclamecampagne? Ah, dat groot blad. Had jij dat nog nodig? Is dat uw voorstel voor mijn reclamecampagne? Maar ik kan dat allemaal uitleggen. Er zijn dingen gebeurd waarover ik geen controle... U hebt net Turbo ID heel gelukkig gemaakt, juffrouw Krukke. Heeft die meneer schrik van duiven misschien? Mark? Ja? Als die duiven hier binnen het uur niet buiten zijn, weet jij wat er dan gaat gebeuren? Nee. Dan braad ik ze aan het spit. En u erbij. Oei. Sst. Oh nee, dat is een officiële factuur. Ah, daar zijn mijn broeders. Hè. Ah, je hebt de vrouwtjes ook meegebracht. Dat is sympathiek. Ook goesting om met de duifjes te spelen, dames? Goesting om uw leven te vullen, ja? Ja, pas op, meneer Fernand, want ze wou mij gisteren ook al opeten. Ze is precies niet goed gezind. Ja, sorry Fernand, maar wij mogen niet meer met de duiven spelen. Ja, dat zegt maar, dat is niet eerlijk, hè. Straks gaan de kampioenen weer zonder op zondag. Ja, Fernand, het leven kan hard zijn, hè. Voilà, ze hier zijn uw spullen terug, zeg. Voilà, zo. En wij willen het geld van ons mannen terug. Nee, niks van. De eerste regel van het huis, verkochte goederen worden nooit teruggenomen. Ja. En de huur van de duiven dan? Die loopt door tot de verhuurder, en dat is Fernand Kostermans, dat ben ik, hè, besluit om die huur te staken. En dat is niet het geval, hè. Of, dan kan ik toch blijven duiven melken. Mark, nee. Fernand, geef dat geld terug. Ja, of ik... Maar, excuseer, men heeft mij gezegd dat ik Mark Vertongen hier kan vinden. Ja. Gefeliciteerd. Uw duif is als eerste aangekomen. U hebt €500 gewonnen. Amai. Merci. Gefeliciteerd, meneer Vertongen. Ja, ook. Dank u. Bon, dan wordt vanaf nu de verhuur onmiddellijk stopgezet, hè. Allee, je gebruikt eindelijk uw verstand. Ja, je mag blij zijn dat ik zo toegeeflijk ben. Ja. Bon, Markske, dan die prijs, sorry. Ja, maar ik heb die wel gewonnen, hè? Ja, maar dat was een duif die jij van mij huurde, hè. En voor wie dat jij nu niet meer huurt. Fernand, niks van. Mark heeft dat gewonnen toen de huur wel nog liep. Ja. Dat geld, dat is van hem. Mark? Maar... Ja,
En als je mijn ventje nog 1 keer op slechte gedachten brengt, hè, dan shot ik u eigenhandig naar Barcelona, hè. Adios. Zie. Uitmelkers. Nee. Duivenmelkers. Je bent toch zeker dat ze komt, ik op, hè? Ja. Ze moest nog een paar voorbereidingen treffen, zei ze. Allee, bon. Binnen een uur heb ik de secretaris van het jaar en jij hebt een business op de ander legt mij gedacht. Oh la la, quel bibiche. Bonsoir, beauté. Ah, meneer Boma. Dag, Paul. Doortje, wat een mixomatoze. Wat zijn jullie gedaan? Ervoor gezorgd dat ik veel kans maak om te winnen. Vind je het niet schoon, misschien? Mijn gedacht, jij wordt de number 1. Heb je de concurrentie al een keer bekeken? Ja, de jury beïnvloeden, dat kan nooit kwaad, hè. Meneer Houspegel. Ja? Herbert. Ken ik u, juffrouw? Ik ben toch de secretaresse van meneer Boma, hè? Ah, ja. Wat een metamorfose. Herbert. Wat ik u wilde zeggen, hè. Als ik tot winnares verkozen word, dan zal ik u heel dankbaar zijn. En ook ieder ander jurylid dat voor mij gestemd heeft. Ja, ik vind dat de supersecretaresse tot alles moet bereid zijn om haar een baas te behagen. Niet waar? Alles? Ja, absoluut alles. Zeg maar, kunnen wij ons niet ergens afzonderen hier? Dan geef ik u al een kleine avant-première. Doortje zal het gaan, ja. Voilà, dat is hier nu mijn pols. Hè. Het is voor hem dat ik dit allemaal doe. Oh, maar dat is zeer ruimdenkend van u. Hey, niks van, zeg. Hey, maar Jan, nu is het wel genoeg. Hoezo? Popol, hang nu niet de onnozelaar uit, hè, jaloerse bak. Nee. Doortje, nee, het is nu gedaan. Jij doet hier niet meer mee aan deze vleeskeuring. Ja, maar Paul, en uw huisje, tuintje, kindje dan? Dit is het niet waard. Ik wil niet dat jij je zo verlaagt, zeg. Nog voor geen 10 miljoen. Zelfs niet voor een business seat bij de Anderlecht? Zelfs niet voor een business seat. Hoe weet jij dat? Ik weet alles, Paul. Dat je mij liet bepotelen door Boma juist om die stomme abonnement te krijgen. Oh. Excuseer. Neemt u nu deel aan de wedstrijd of niet? Nee. Oei. Popol, je zegt dat flippen mijn gedacht. Als Doortje het niet doet, hè, dan kun je fluiten naar uw abonnement, hoor. Wel, je weet waar je dat abonnement kunt steken, voorzitter. Maar Paul, toch. We kunnen hier toch iets veel beter mee doen. Ah, ja? Cheers. Cheers.